handtekeningen. Even dikke joint daar. Natuurlijk je joint. Natuurlijk. Joint. Shit. We zijn nog helemaal stoned, John. Heb je iets van... Oh my god, dat is zoveel vlag in je vlag weg. Ik voel me zo blij aan dit. Oh, en dan zag je wat voorhang maken. Wow, ik dacht dat We laten even ons mooie tunnelhuis zien. Ja. Mensen, dit is ons huis. Ja. Kijk, hebben wij allemaal gegraffitied. Hebben wij hoe heet dat? Gebomd. Dat is Matthea. Volgens mij filmt hij op de kop. Nou ja, en ik ben Ashley, de filmreporter of hoe zoiets heet. Ja. Oké. Nee, dat is toch zo. Kom op. Ik word... Oh. Nee, maar volgens mij filmt hij echt op de kop. Kijk, hè.